De man die just een motorplysje omrieden woer op de A32 bij Wolvergeer is nog net oppakt. Het is een man uit Assen die het vertocht wordt van inbraken. De motorplysje die het achter hem aan ziet, waart op de Grutte Diek haast onrieden. De plysje voel en skeert een paar keer in de loft. Hij rekken net verwoenen. De actiegroep Hou Friesland Mooi had van een morgen 15 stellingen spiekeren op de door van het provinciehuis in Ljouwert als protest tegen de Wiemoenenplan. Pleetse belangen van Makkum en Wietmassen binnen botsin op de komst van mogelijk wel 100 grutte wiemoenen in de Trijenhoeken Haas, Bolzert, Makkum. Op een Wergeerster Diek tussen Gautem en Zwichum is vanmorgen een vrachtauto vers komen te zitten onder een viaduct. De chauffeur riet op zijn navigatiesysteem en zeeg het boerdnet dat de hichte van het viaduct onjouwt. Bergers hier een grutte moeite om de vrachtwagen los te krijgen. De Ljouwte kranten had op een nij lezers verlend, dat blikken uit de oplagecijfers van de tredde VNZier. De bingoort 22.000 betelabonnementen, een delging van 100%. Zo'n begin oktober verschijnt de LC op tabloidformaat. De effecten daarvan ben nog net meegenomen. Joen en vannacht meest bewolkt, kans op damp. Het wordt net kouder als 1 graden. Morgen meest bewolkt, maar wel droog, maar zo'n 9 graden.